Op de dag van de Michelin-presentatie met de nieuwe sterren is er 's avonds ook altijd een groot gala-diner. Deze keer dus ook in het MEC in Maastricht, waar maar liefst 9 Limburgse sterrenchefs en hun brigades kookten voor ruim 900 gasten. Ja, Hans, je hebt het initiatief genomen om samen met 8 sterrencollega's uit Limburg hier het gala-diner te verzorgen. Dat is toch heel wat voor 900 man, hè? Ja, kleine 900. We hebben nu als we het met 3 chefs doen, denk ik dat het misschien te veel wordt en te grote belasting, te grote aanslag op je eigen zaak. Ja. Dus heb ik gezegd, joh, waarom pakken we geen 9 chefs? En 2 chefs doen dan per gerecht eigenlijk. Want hoeveel man zijn hier in totaal aan de slag? We hebben 150 bediening. Service. Ja. We hebben eigenlijk volgens mij een kleine 55 koks. Zo. Voor alle bedrijven. Het is ook heel leuk om met de collega's van het bedrijf een beetje te delen vandaag. Jullie doen samen een gerecht. Welk gerecht? Wij hebben het genoeg om het tussengerecht te mogen doen. En we gaan... Langoustine aan tafel. Ja. Zo, dat klinkt al lekker. Maar voor 900 man, hè? Dat is toch geen sinecure, hè? Dat is de uitdaging, hè? De uitdaging, maar we hebben geoefend. Ja, zeker. Okay. Margot is een paar keer in Maastricht geweest, ik ben in Maasbracht geweest. We hebben het samen geoefend, samen bedacht. En het gaat helemaal goed komen. Is het niet spannend? Zo, hè? Voor 900 man op dit niveau? Nu niet meer. Toen we gevraagd werden om mee te koken, toen vonden we dat heel spannend. Ja. Maar we zeiden uiteraard volmondig ja, want het is een eer dat je gevraagd wordt. Ja. En daarna kregen we pas te horen dat het om in eerste instantie 1000 keer zou gaan. Maar dat werd er niet meteen bij gezegd, dus dat hoorden we na de hand pas. Maar goed, dan heb je toegezegd en dan denk je van oké, wie A zegt, zegt ook B natuurlijk. Ja, ja. En ja, we hebben met ons team een hele goede planning gemaakt. En nu is de spanning weg, want je weet, het gaat goed komen. Het is ook een beetje een eer. Hè? Ja, het is absoluut een eer. Zeker, voor zo'n soort gala-event voor Michelin te koken is zeker een eer. Uiteraard. Ja, ja. En daar hebben we die koks uit Parijs niet voor nodig, kunnen we zelf hier. Dat kunnen we zeker zelf, ja. En jullie doen samen 1 of 2 gerechten? We maken samen 1 gerecht, hebben we samen ontwikkeld. Dus we hebben samen onze smaken en onze creativiteit losgelaten in 1 gerecht. Dus. Maar dat is niet makkelijker, want jullie hebben misschien nog nooit samen gekookt aan 1 gerecht, of toch? Ja, toevallig vorig jaar hebben we een voorzinnen gedaan. Ja. Eigenlijk, we kennen elkaar heel goed, dus het werkt ook wel goed. We hadden eigenlijk snel uit, hè? Ja, dus, en het was ook wel fijn dat hij bij ons de mise en place had gemaakt. Ja. Dus we waren wel continu, ook met de voorbereiding, waren we samen. Dus qua communicatie en alles, ook naar het team toe, want je werkt ook met 2 grote teams. Ja. Is het wel fijn als er zeg maar voorwerk wordt gedaan en dat gewoon iedereen ervan af weet. Ja, horeca, dat is ook economie, dus daar gaat u over eigenlijk. Zeker, en de horeca is een belangrijk onderdeel van de Nederlandse economie. Waar het vandaag om gaat, de fine dining, is ook op een andere manier heel belangrijk. Want het is iets waar heel veel mensen zich aan optrekken. Het heeft altijd iets magisch. Het niveau van de Nederlandse cuisine is natuurlijk in de afgelopen jaren enorm gestegen. En ik denk dat we ook heel trots moeten zijn dat we dat in Nederland voor elkaar hebben gekregen. En trots dat we de uitreiking weer hier in Maastricht hebben. Ja. En hebt u dan niet zoiets van, goh, ja, dan ga ik naar zo'n gala-diner en misschien beginnen ze daar dan aan tafel nog wat over de BTW en weet ik wat voor problemen, of laten ze u vanavond een beetje met rust? Nou, we zullen het zien, maar ik begrijp het wel, ik begrijp de pijn. Het is natuurlijk geen populaire maatregel, maar zoals we vaker hebben gezegd, in de financiële context waar we als kabinet zitten, moeten we deze beslissingen nemen. En het is geen populaire, maar het is wel de realiteit waar we mee te maken hebben, helaas. Even doorbijten. Even doorbijten, maar dat doet niets af aan de vakmanschap die we vandaag ook weer voorbij hebben zien komen en vanavond ook zullen gaan ervaren.